Ja, ik heb een droom dat mijn dochters oud en gezond blijven en worden. Nee. In de muziek niet, nee. Ik heb thuis een studiootje en dan oefen ik. En als ik tevreden ben, dan ga ik de studio in. En dan zet ik het op single of op band. Maar ik zing het liefst ballads. We zaten met 20 man aan tafel en de helft had tranen in de ogen. Ik vind het mooi dat mijn nummer, dat ik zing, dat ik mensen kan raken. Want ik hou zo van jou. Afscheid nam ik niet. En het einde blijft nu open. Zoals jij het achterliet. In dromen terug naar